Hallo, leuk dat je kijkt bij een nieuwe vlog. We gaan vandaag onderweg naar Amsterdam met, jawel, een van de bekendste Friezen. Het is meneer Wout Gerstel. Mooi ouwe hoer ben jij. Heb je zin in Wout? Ja, heel erg leuk. Ja. En een mooi gezelschap bij ons dus. 400 meter verder. Twee mooie dames en jij. Nou, dat mag ik ook mee. Dat willen mensen nog meer. Welk nummer zitten we hier, jongens? Zit al bezig, maar... Zijn er dan? Oké. Hier is een deur. Een delegatie uit Friesland hier. Ja, we zijn nu boven bij de correspondent. We hebben zojuist een gesprek gehad met Rob Wijnberg, de oprichter van De Correspondent. Oké, dan gaan we nu voor een kopje correspondent koffie. Wout Gerstel gaat mij voor over de redactie van De Correspondent. Is er nog iets voor jou, Wout, om hier nog te solliciteren of niet? Daar ben ik iets te jong voor. Ja, je kunt wel even een mailtje aan Karel even correspondent. Ja. Helemaal goed. Gaan we doen. Leuk. Geweldig. Dankjewel. Bedankt. Succes. Dankjewel. Tot ziens. Nou, dit was de rondleiding alweer. Het gaat hier snel hier bij De Correspondent. Want we staan weer buiten en het is inmiddels wel heel smerig weer geworden. Hè? Was dit jouw bedoeling? Nee, totaal niet. Maar ik rijd verkeerd. Dus nou hebben we de toeristische je route. moet het een beetje constructief bekijken, een beetje positief. Doe je dat speciaal voor ons? Ja. Nou, Wout, bedankt voor het rijden. Hè? Ja, graag gedaan, jongens. Ja, bedankt Wout. Ik moet mijn tas niet vergeten trouwens. Nee. Want dat was bij De Correspondent ook al bijna zo. Oh. Ze hebben de bougies vervangen. Wat is er, Wout? Ik moet lachen. Je Oké. blijft voor dat ding. Ja, ik blijf voor het ding kletsen. Ja. Nee, maar ze hebben de bougies vervangen en er was ook een sensor kapot van de krukas. Ja. Ik wist niet dat zo'n ding bestond, maar dat hebben ze ook vervangen. €250 verder en hij rijdt weer. Die kant, hè, Wout? Die kant moet op, hè? Ja, zo. 2 keer links. En dan zijn we weer Leeuwarden. Ja, super, Wout. Bedankt. Nogmaals. Nou, even luisteren wie wil starten nu. Dan gaat hij, hoor. Ja, straal jij hem even in, dan gaat hij, hoor. Oh, starten lopen. Nou, u heeft gekeken naar de vlog van Eduard Rekker. Ik kan me niet voorstellen dat u het eind gehaald hebt, want dat ben ik dan nu. Maar mocht dat zo het geval zijn, dan kunt u zich abonneren. U kunt ook een like, een duimpje geven. Dus go voor Eduard als president.